Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken bij deze nieuwe video. Vandaag ga ik dit soort packs openen voor de allerlaatste keer, want alleen vandaag kan het nog. Dus dit zijn mijn 7 pakjes die ik ga openen in deze video. En vinden jullie dat leuk, klik dan een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren en zet het belletje aan, want dan mis je namelijk geen enkele video. Maar dan gaan we beginnen met deze pakjes openen. Zo, even scheuren hoor. Zo, ik heb hem opengemaakt zoals je ziet. Zo. Even de kaarten eruit halen. Dat is pakje nummer 1. Oké, we hebben hier een Spaanse, een Italiaan en een Turkije. Dat zijn dan van Spanje hebben we deze kaart. Van Italië hebben we deze. Die had ik nog niet, in ieder geval. En deze van Turkije. Nou, we gaan in ieder geval door naar het volgende pakje. Kijk, ik heb hier weer een leuk pakje. Dat is natuurlijk weer gaan openmaken. Kijk. Pakken we ze weer uit het zakje. En volgens mij heb ik er nog eentje in laten zitten. Oké, 2 seconden. Stomme kaart, ik komt er maar niet uit. Heel irritant. Oké, zo. Oké, we hebben aan kaarten. Hebben we Zwitserland, de Turkije en we hebben Oostenrijk. En welke kaart hebben we? Van Oostenrijk hebben we deze. Deze is van Turkije. En deze van Zwitserland. En dan gaan we naar het derde pakje. We ook gaan openmaken. Zo. Mooie rand is er vanaf. Nu nog even de kaarten eruit halen. Zo. Oké, we hebben een Denemarken, een Schotland en een Spanje. Dan draaien we ze om. En deze is van Spanje. Deze van Schotland. En deze van Denemarken. Ja, we gaan er alweer snel doorheen. Dan gaan we naar pakje 4 van de 7. Gaan we weer even openmaken. Halen we ze er weer mooi uit. Oké, hier nummer 1. Dat is Schotland. Ja, het is echt heel moeilijk soms om ze eruit te halen. Oké, we hebben nog een Slovenië. En een Nederland. En die voelt glinsterend. Oké, we gaan ze bekijken. Deze wel als laatste, hè, die Nederlands. Oké, deze hebben we van Schotland gekregen. Deze hebben we gekregen van... welk land is dit? Dit is Schotland. Dus we hebben 2 keer Schotland. En inderdaad, Nederland. Superster Gakpo. Nice. En die had ik toevallig al. Want ja, alle niet dubbele kaarten gaan naar mijn neef. En degene die we wel dubbel hebben, mag ik houden. Oh, trouwens, het zijn er 8, zie ik nu net. Nou, dat wordt heel nice. Ja, maak hem weer open. We hebben Denemarken. Deze moeten we even weer omdraaien. Roemenië en Spanje. Oké. Gaan we kijken wat we hebben. Van Spanje hebben we deze. Van Roemenië hebben we deze. En deze hebben we van Denemarken. Nou, dan gaan we naar pakje nummertje 6. Nou, 7 al bedoel ik. Zo, dan maken we weer mooi open. Halen we weer de kaartjes eruit. Oké. We hebben Italië. We hebben weer Roemenië en we hebben Duitsland.
Duitsland voelt weer glimsterend aan. Dus die moet dan weer op de achterkant. We hebben hier deze van Duitsland. Deze van Italië. En deze, ja, superster. Let's go. Moestala. Heel nice. En we hebben er gewoon al 2, hè. Dus dat is wel ziek nice. Nou, dan maken we weer even een pakketje open. En dit is trouwens alweer de laatste. Ja, het is de laatste die ik ooit open. We hebben Slovenië. Nee, volgens mij, of is het Slowakije. Turkije. En we hebben Oostenrijk. Nou, draaien ze even mooi om. Deze hebben we van Oostenrijk. Deze van Turkije. Deze hebben we van Turkije. En deze hebben we van Slovenië of Slowakije. Vonden jullie dit een leuke video? Klik een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. En zet het belletje aan, want dan mis je geen enkele video. Dus doeg!